Rudolf Bouwmeester, eergisteren aangekomen in Palma. Ja, nou, we zijn hier nu een week om te trainen. We hebben nog redelijk specifiek zijn met matchdays bezig, wat toch wel even wat tijd vergt. Dat is nu de eerste 4-5 dagen. En dan 2 dagen echt weer even omswitchen naar wedstrijdmodus, racemodus. En dan volgende week maandag is de eerste dag van Sofia Cup. En je zegt we, met wie ben je? Nou ja, met het vaste team waar we altijd mee trainen. Dus met Rutger als trainingspartner en Jaap als coach. En nu is dan Ian erbij. Ian is de expert en de expertgoer op het matchracegebied. Dus die helpt ons ook deze week. Na het WK in Perth, is dit de eerste trainingsweek? Nee. We zijn, ik heb even 2 weken vrij gehad. Ik kon even de teleurstelling van Perth rustig verwerken. En dus kerstdagen waren thuis, was heel leuk. En daarna zijn we 5 weken op pad geweest in Nieuw-Zeeland. Een hele goede trainingsperiode. Ook met dezelfde ploeg, dus met Rutger en met Jaap. En we zijn nu net terug van 2 weken wedstrijden met de Kroatische ploeg in Kroatië. Dat is ook een zinvolle periode. Ja, nu begint het wedstrijdseizoen weer. Dus we hebben zeker niet stilgezeten sinds Perth. Rudolf, jij en Rutger staan nog steeds allebei vol in de race voor een plek in de Olympische Spelen. Hoe gaat dat precies? Nou ja, dat wordt spannender natuurlijk. Of spannender, je weet dat moment aan zit te komen. En die deadline die vorig jaar nog ver weg is, zo van dat komt nog wel. Ja, die komt steeds dichterbij. Dus dat gaat ook meespelen en daar ga je ook af en toe over nadenken. En dat is er. Dus jouw trainingspartner tevens grootste concurrent eigenlijk. Waarmee je om precies te zijn nog 123 dagen... Ja, ik hoorde het net. Ik had al gehoopt dat je de vraag zou stellen hoe lang nog. Ik dacht, ik heb hem, 123. Ja, nee, dat is zo. Dat is... Het is best bijzonder, want we krijgen de meeste reacties van buitenaf. Van, hoe kan dat nou en hoezo werkt dat? En jullie moeten elkaar afmaken en niet helpen en niet... Maar aan de andere kant is het ook zo dat... Er ligt wel iedere keer in de training iemand naast me die gewoon goed is. Ja, dus je hebt wel goede referenties, goede... Ja, dus het is soms, er zitten gewoon 2 kanten aan het verhaal. Aan de ene kant heb je je grootste concurrent naast je, aan de andere kant is dat ook de grootste mogelijkheid om beter te worden. En zolang je van jezelf uit blijft gaan, is dat ideaal, denk ik. Up. Ja, too late. It's okay, you wouldn't have got to. Voor kwalificatie hebben we 2K en de Delta Lloyd Jakarta. Ja, en daarna begint de voorbereiding en dan heb je spelen zelf natuurlijk. Dus wat dat betreft is dit het laatste evenement waar we nog dingen aan kunnen passen, dingen kunnen oefenen. En daarna wordt het echt... Echt vol gas erop. Vandaag oefening matchracen, ook met de dames. Maar dat is misschien ook wel handig om tegen Rutger een keer te gebruiken, of niet? Ja, dat is leuk om te doen. Ja, nee, we zijn al een paar dagen mee bezig. Maar het is best een intense training, want het is gewoon 1-1. Dus je hebt een winnaar, verliezer en je hebt de hele tijd korte baantjes. En het is gewoon het is chill dat er vandaag meiden bij zijn waar we een beetje op af kunnen zeiken. Kunnen we een keer niet op elkaar zeiken, maar op anderen. Dat is misschien wel mooi. Dat bewaart een beetje de vrede in het team voor ons nog.